De Limburgse bedrijven Tasman Cook en Offitel hebben samen een instrument ontwikkeld om vragen van websitebezoekers onmiddellijk via chat te beantwoorden. Ook 's avonds en in het weekend, wanneer de meeste online shoppers actief zijn. Waarom? Omdat chat natuurlijk veel directer is. Men kan direct een berichtje versturen, een vraag stellen en men krijgt ook direct antwoord. Dat is het grote voordeel, vergeleken met mail natuurlijk, waar er een vertraging op zit en waar de mail soms pas anderendaags kan. Het past ook perfect in het hier en nu verhaal. Men heeft een vraag en wil hier en nu antwoord op zijn vraag. Men heeft een vraag, men is niet zo snel geneigd om te bellen daarvoor. Maar chat is natuurlijk zeer anoniem en zeer laagdrempelig en men kan zeer snel een vraag stellen en zeer snel een antwoord krijgen. Met name voor webwinkels is de online helpdesk interessant. Voor webwinkels in eerste instantie, omdat ook daar vaak de verkoop niet doorgaat, omdat de consument of de klant met een vraag zit waar hij niet direct een antwoord op krijgt en daardoor zijn verkoop annuleert. Dus wat dat betreft is dat een groot voordeel, maar we denken verder. Bijvoorbeeld, iedereen heeft wel eens een wagen geconfigureerd op de website. Het grote voordeel zou daar kunnen zijn dat men zegt op het einde, als de wagen klaar is, dat men vraagt van kijk, wens je een proefrit of heb je nog vragen of whatever. Dus op die manier kan men eigenlijk heel snel inspelen op de behoeften van de klant voor informatie. En dus op die manier eigenlijk ervoor zorgen dat de klant een beetje verleid wordt om in te gaan op een testrit of een aankoop. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.